Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En beginnen met het bericht dat er problemen zijn met de afhandeling van bagage. Dat heeft Curaçao Airport Partners gisteren bekendgemaakt. Er waren problemen met de afhandeling van de bagage omdat een van de machines niet werkte. Als gevolg hiervan is er een achterstand ontstaan in de incheckhal. Curaçao Airport Partners stelt dat er hard is gewerkt om het probleem zo snel mogelijk op te lossen. Aan het begin van de avond gisteren liet KAP weten dat het probleem was ontdekt. Vanochtend hebben ze bekendgemaakt dat de apparatuur, dus ja, de spullen die nodig zijn om het probleem op te lossen, vanmiddag aankomen en dan wordt eraan gewerkt. Tot die tijd worden alle machines die gebruikt kunnen worden voor de verhandeling van de bagage ingezet. Maar een deel van de koffers is gisteren op de luchthaven gebleven, is dus niet verstuurd. Vandaag wordt het probleem aangepakt en worden ook de koffers die gisteren niet mee konden verstuurd. Dat is een proces dat vandaag begint, maar enkele dagen kan duren. Dus voordat het normaal is, zal er enkele dagen overheen gaan. Maar KUR neemt het zeer serieus en probeert de problemen zo beperkt mogelijk te houden voor passagiers. En ook wordt het zeer goed in de gaten gehouden dat het probleem zo snel mogelijk opgelost kan worden. Maar wie vragen heeft over zijn of haar bagage, kan het beste contact opnemen met de luchtvaartmaatschappijen. Zaak Erix Adventures voor de rechter. Vandaag om 2 uur wordt de zaak behandeld. Die is aangespannen door het bedrijf van Erix ATV Adventures tegen het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Het bedrijf dat al jarenlang excursies aanbiedt, rondritten aanbiedt voor toeristen die op een bijzondere manier Curaçao willen leren kennen. En dat gebeurt vaak via all-terrain vehicles. Die kunnen dat via Erix Adventures doen. Het is ook een hele populaire activiteit voor toeristen, blijkt uit alle onderzoeken. Nou, de plek waar ze zaten, op Bapor Kibra, daar mogen ze niet meer langer blijven. Daar zaten ze illegaal voor het ministerie. Maar Erix Adventures wil dat er een duidelijke oplossing komt, zodat ze verder kunnen gaan met dit voor het toerisme van Curaçao belangrijke werk. Opvallend is dat de ondernemers van het project Tierra del Mar, dat is het project waar Erix Adventures op zou zijn geplaatst. Hè? Dus die moeten weg omdat het project verder uitgewerkt wordt. Nou ja, die zouden ook bij de rechtszaak gehoord willen worden. Het belooft dus een interessante bijeenkomst te worden. Vanmiddag om 2 uur en volgende week vertellen we u er meer over. Tyrone Boekhout beëdigd als minister. We hebben een nieuwe minister van Gezondheid, Natuur en Milieu. En dat is Tyrone Boekhout. Hij was van juni tot oktober parlementariër. Stapte toen op omdat Javier Silvania na zijn periode als minister terug in het parlement wilde. De afgelopen maanden was Boekhout dus geen parlementariër. Maar sinds gisteren is hij minister. Hij was lange tijd adviseur van Silvania in zijn periode als minister. En Boekhout laat weten dat hij het een eer vindt om dit werk te mogen doen voor Curaçao. Hij is zich nog aan het inlezen over de grootste problemen op het gebied van volksgezondheid, maar wil die snel aanpakken, onder meer de lange wachtlijsten voor specialisten. Emsley Tromp verdedigt zich voor rechter. De voormalige directeur van de Centrale Bank voor de Nederlandse Antillen en ook voor de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Emsley Tromp verdedigde zich gisteren voor de rechter tegen de beschuldigingen van valsheid in geschriften en fraude. Hij ontkent die beschuldigingen en dat deed hij met zijn advocatenteam. Volgens Tromp zijn er veel verklaringen voor alle aanklachten. Hij zag bijvoorbeeld geen probleem in dat hij zijn partner heeft geholpen met een opstartkapitaal voor het bedrijf van 400.000 gulden. Dat moet kunnen, maar er is niks oneerbaars, er is niks verkeerds gebeurd. Aldus Emsley Tromp, die ook aangeeft dat volgens hem in de ogen van veel Nederlandse politici hij een grote boef is. Maar hij doet alles om te bewijzen dat hij dat niet is. Pisas vanmiddag in parlement. De minister-president van Curaçao, Gilma Pik Pisas, is vanmiddag vanaf 2 uur
in een centrale commissievergadering van het parlement. Hij geeft daar dan antwoord op de vragen die zijn gesteld afgelopen maandag in het parlement over de situatie in de regio en de veiligheidssituatie. Volgens PISAS waren er veel vragen afgelopen maandag, dus hij had een paar dagen de tijd nodig om te antwoorden. Eigenlijk zou de vergadering vanochtend om 9 uur plaatsvinden, maar dat is uitgesteld tot 2 uur vanmiddag. Veel statenleden zijn natuurlijk geïnteresseerd in de antwoorden van de minister over de veiligheidssituatie, die weer heel actueel zijn geworden na de Amerikaanse inval van 3 januari in Caracas. Vlucht van Machado was operatie Witte Huis, dat zegt Joe Popolo. Hij is de Amerikaanse ambassadeur in Nederland en hij sprak deze week vrij uit tijdens een bijeenkomst in Amerika over onder meer de reis die Machado heeft gemaakt in december van Venezuela, waar ze ondergedoken zat, via Curaçao om uiteindelijk in Noorwegen te komen vanwege de uitreiking van de Nobelprijs voor de Vrede. Die operatie was niet overleg met Nederland. Dus Amerika heeft het luchtruim van Curaçao gebruikt zonder van tevoren daarvan op de hoogte te stellen. En Popolo zei dat hebben we wel even uit moeten leggen. Maar het was een veiligheidsoperatie onder auspiciën van het Witte Huis. En Nederland heeft begrip voor de Amerikaanse situatie. We zijn goede partners. Soms wordt er voor de bühne wel eens wat geklaagd. Maar achter de schermen staan we precies op dezelfde lijn. En in die zin zag hij ook geen problemen hiervoor. Net zoals voor de inval in Caracas op 3 januari. Dat was een operatie die Amerika zelf heeft uitgevoerd zonder overleg te voeren. Maar ook daarover zou bij Nederland begrip zijn, aldus Popolo. Loffers failliet verklaard. Dat staat vandaag in de Extra te lezen. Het Hof heeft de Curaçaose onderneming Loffers Industrial Corporation officieel failliet verklaard. In december werd de aanvraag voor een faillissement nog door de rechter afgewezen. Maar nu lijkt er een andere beslissing te zijn genomen. En daarmee is er een juridisch conflict tussen de aandeelhouders tot een einde gekomen. Vandis, dat is de meerderheidsaandeelhouder, zou plannen hebben voor een doorstart voor het bedrijf. Dat vooral bekend is vanwege haar juice en ijs. Er werken momenteel ongeveer 135 mensen voor Loffers. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app no Boti Banco di Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir al website www.extra.cw y participar para Bota Den. ¡Suerte! We beginnen op Sint Maarten. Daar was gisteren een groundbreaking voor de nieuwe gevangenis. Dat gebeurde tijdens de vergaderingen van het justitieel vierlandenoverleg door. De groundbreaking ceremonie van de Point Blanche gevangenis is belangrijk, want Sint Maarten kampt al jaren met problemen rond de gevangenis. En nu lijkt er daadwerkelijk een goed constructief plan om
daadwerkelijk een nieuwe gevangenis te bouwen. En daar waren veel blije gezichten te zien. Onder meer de gouverneur van Sint Maarten, Adjumi Bali, was aanwezig. De Nederlandse minister van Justitie, Voort van Oosten. De minister van Transport van Curaçao, Charles Cooper. De minister van Justitie van Sint Maarten, Nathalie Tekling. En de directeur van de Point Blanche gevangenis zelf, Stephen Carty. En veel andere genodigden waren blij dat er daadwerkelijk nu iets gebeurt en gebouwd gaat worden voor een nieuwe gevangenis op Sint Maarten. Auto-onderdelen gestolen. Het is een repeterend verhaal. We hadden eerder deze week al een Kia Soul waarbij de bumper midden in de nacht werd afgehaald. Gisteren zag een eigenaar van eenzelfde auto, dus ook een Kia Soul, dat heel veel onderdelen van zijn auto waren weggehaald. Onbekenden hebben een ruitje kapot gemaakt, zijn daarna in de auto gekomen en hebben heel veel spullen meegedaan. De politie heeft de zaak in onderzoek, maar dit zorgt voor heel veel leed bij de auto-eigenaren. Verkeerscontrole Schottegatweg Zuid. De politie blijft controleren. Gisteren werden verschillende boetes uitgedeeld. Onder meer voor mensen die zonder veiligheidsgordel rijden. Mensen die niet met de juiste papieren rijden. Mensen die rijden met autoruiten die te zeer getint zijn. Mensen die gewoon de zaak niet op orde hebben, krijgen een boete. De politie stond een beetje verdekt opgesteld om iedereen te kunnen controleren. Op heterdaad, om het maar zo te zeggen. En de politie zal blijven controleren. Ook werden boetes uitgedeeld voor mensen die niet met de juiste papieren rijden. En dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws. Colombiaanse rebellenleider wil een guerrilla-pact tegen Amerika. Dat heeft de commandant van een van de grootste guerrilla-groeperingen van Colombia gezegd. Hij is voorstander van een eenheidspact tussen linkse strijders om militaire actie van de Verenigde Staten in het land af te slaan. Dat zei de leider van de ELN, Antonio Garcia. Hij zei dat tegen persbureau AFP. Als het gaat om het verdedigen van het vaderland tegen buitenlandse agressie, zullen we ons bij de strijd aansluiten. Sinds het Amerikaanse leger de Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft gevangen genomen, bestaat in Colombia de vrees dat zij het volgende doelwit zijn van de Amerikanen. Andere Colombiaanse guerrilla-groeperingen beweren dat er sprake is van een kolonialistisch complot van de VS. Het Witte Huis heeft tot dusver geweigerd een aanval op Colombia uit te sluiten en daarom zijn de strijders in paraatheid gesteld. Het ELN bestaat uit ongeveer 6000 strijders en controleert een deel van het grensgebied tussen Colombia en Venezuela. Wij houden het nieuws voor u in de gaten en dat blijven we doen. Aanstaande maandag zijn we er weer en ik hoop u ook. Alvast een fijn weekend. Beste, tot ziens.